Na een succesvolle voorstelling Aroen de Simmer, wil theater Maskerade Tak komt hier weer een geweldige voorstelling meidje. Het Iepen Lofspul zal terug jeugd uitvierd worden. En ook de band zelfs hebben input op hoe het eruit komt te zien. Wij gaan een stuk meidje over insecten. En dat stuk dat wordt dan Iepen Loft. Dat komt in de simmer, gaan we dat spelen. En wij gebruiken volle input vanuit de band zelf. Dus het thema is insecten. Het stuk wordt nou skreun, maar het wordt onvuld met wat de band zelf betinken. Dus we binnen nou oefeningen rondom van hoe beweegt zo'n insect. Maar ik personages betinken die er dan uiteindelijk in komen. De audities waren gehouden in het dorpshuis van de Triemen. Maar uiteindelijk is er voor elke een plakje om te helpen of mij te spelen in het Iepen Lofspul. Het belangrijkste is een goede sfeer in de groep. Dat we een leuke groep hebben, dat we samen werkje kennen. Vooral creativiteit. Nou, dat helemaal voor dat we in deze groep zeker en in de groep van Vermoon ik. Dus ja, dat ze samen leuke dingen meidje kennen. Jimmy en Joet voor het theater. Hoe kwam het erbij om die ervoor op te gaan? Dat is voor mij al 3 jaar geleden. En toen vond ik het heel best wel leuk. En toen zei mijn mem, misschien kan stel op. Ik denk dat dat wel leuk vindt. Dus toen wil ik daarheen gaan. Nou, dat is wel leuk. En hoe vies het nou deze middag? Ik vind het wel heel gezellig en leuk. En wat had je hem al je dien? We hadden improviseerd, we hadden een stukje dien en we hadden zong en we hadden paskes dien. Dus als mensen zeggen, nou morgen geven we dit wel, anders zo zeggen ze, ja dat wil ik wel. Ja, zeker. Theater Maskerade viert Tak komt hier het 10-jarig jubileum. Een goed moment om extra uit te pakken. Bianca en ik horen beide wel echt van gekte erin en onverwachte dingen. Dus we hebben wel hele leuke verrassingen en special effects voor je in petto.